Nederlandstalig vanavond in de Kasteeltuinconcerten. Ja, wie kunnen wij hier verwachten? Wij zijn hier vandaag met Henk Westbroek. Die hebben wij meegenomen. En we hebben nog een andere gastzanger mee. En dat is Martin van der Starre. En dat zijn eigenlijk jongens die... Martin is zanger bij de Analogs. Wat echt door heel Nederland gaat. Allemaal Beatles repertoire speelt. En nou, Henk Westbroek hoeven we eigenlijk niet uit te leggen natuurlijk. Van het Goede Doel. We zijn met de gitarist van het Goede Doel zit in de band. Dus een heleboel. Een heleboel zangers en gastzangers hebben we bij ons. En welke nummers zijn het allemaal covers van allerlei Nederlandse bands? Hebben jullie eigen nummers? Wat kunnen we verwachten? Ja, we hebben eigen muziek. We zijn ook bezig met nieuwe platen. Die komen binnenkort uit. Dus hou het in de gaten, want er komen goede platen aan. Vinden wij dan. Hè? Dat moeten jullie nog... Maar het meeste wat we vanavond gaan spelen zijn wel covers. Omdat we het belangrijk vinden dat als je zo'n terrein staat... Ik heb gehoord dat er geloof ik iets van 8.000 tot 10.000 man... zou kunnen komen vanavond, is het wel belangrijk dat het een feest en herkenning is, denk ik. Dus we doen alleen maar koffers vanavond. Kijk, mijn toekomst ligt natuurlijk ver achter me. Dus een hele enkele keer doe ik nog en uitsluitend met hun als gastzanger zoals vanavond 6 liedjes, weet je. En dat vind ik het mooi geweest en dan vind ik het leuk geweest. En dan ga ik gewoon weer terug naar huis en denk ik, nou, ik heb plezier gehad. Dan vocht ik met een leeuw. En als ik in water spoel, kon hij wat gaan. Een mooie vriendschap kon er in mijn ogen niet staan. Voor het moment dat hij spontaan mijn naam vergat, het bleek dat hij een ander vriendje had. Vriendschap is een illusie. Vriendschap is een droom die beliept zo volgens mij heel weinig stroom. Ik kende een vriendin waarmee ik alles deed. Als zij begon te zoenen, dan zweeg ik met hem mee. En als ik begon te janken, kwam ze naast me staan. Een mooie vriendschap kon er in mijn ogen niet bestaan. Door het moment dat zij spontaan mijn naam vergat, het bleek dat ze een ander vriendje had. Trek je de conclusie? Vriendschap is een illusie. Vriendschap is een droom. Je verliet het zo, komt me heel weinig stoom. Als het gaat om geld, als het gaat om vrouwen, als het gaat om alles wat je lief hebt, wie kun je? Iedere dag een nieuwe vriendschap erbij. Post een onzin op een foto en ik score weer een like. Want wij zijn vrienden, maat en eeuwigheid samen. Maar het is eigenlijk ver, want het bestaat op het ver. Maar het geeft je beste vrienden duim omhoog als verdiend. Iedereen gelijk, maar echte vrienden zijn wie je dagelijks ziet. En dat betekent niet dat wat er is nu niet bestaat. Maar op een scherm is volgens mij niet waar vriendschap over gaat.
iets, wat zijn jullie goed bestemd, hè?